Hoe is het? Zwitten? Nee, weer leuk. Hartstikke leuk om te doen. Maar wel dreig. Is nou een bier? Nee, moeten we trainen, hè? Oké. Even wat frisser in en dan ben ik weer fris. Hoe is het, jongen? Nee, goed hè? Ja, je best. Nou, mooi. Hoi. Hoi, Afke. Hoi. Hoe is het met jou? Ja, goed. Ik ben best wel wurg eigenlijk. Burg. Ja, het is het wie de zonzin, maar het wie haast een boekwerk. Neemt ik echt dat ik er lekker in zie. Dat kist ik wel om mijn scrummen zien. Maar toen kreeg ik ook een punt dat ik begon te twijfelen. Ja, dan begint te krassen en zo. En dat moest eigenlijk net wel, want dan brengt hij zelf ook wel een beetje in de war. Dus het is ook nog een mentale strijd. Het is ook nou mentale strijd, ja. Ga je hem Willem de Vries zien? Ja, die krijgt. Oh, Willem, waar zit jij? Hier? In de kroeg? Ja, hallo. Dit dan. Sorry. Het wachten is op uitslag en iedereen zit keurig te wachten en je zit alweer in de kroeg. Ja. oh, mijn bed en mijn mensen was zo trots. Grutske. G-R-U-T-S-K. Die werden er bij je.